Treien hoenen brutsen juster los van het bedrouwenterrein onder James Watt stritten. De politie wist 2 onder controle te krijgen. Maar de tredde voelde beide orenhoenen aan. Er ontstond behoorlijk wat commotie toen wij een melding kregen dat er 3 honden waren uitgebroken op een bedrijventerrein in Leeuwarden. 2 honden kregen redelijk snel weer onder controle, een derde hond niet. Die viel naast de 2 honden ook een medewerker van een dierenambulance aan. En uiteindelijk hebben we helaas ook deze hond moeten doden, omdat hij een te groot gevaar was voor de omgeving. Ik, Johan Haarsma, beleefde mij zijn gezin een angstig moment. Ik was samen met mijn vrouw en mijn jongste zoontje. En die kon ik net in de auto krijgen. Tenminste, het jongste zoontje die sprong er zelf gelukkig in. En mijn vrouw die trok ik snel over me heen. Die dook er ook in de auto. En zo hebben we ons gered. Met het slachtoffer van de dierenambulance gaat het naar omstandigheden goed. Met het slachtoffer gaat het redelijk goed. Ik heb begrepen dat hij weer aan het werk is bij de dierenambulance. Moest wel naar het ziekenhuis en zal de komende tijd nodig hebben om goed te herstellen. De eigenaar van de hoen, een 44-jarige inwoner van de gemeente Dongerendiel, had hem later bij de politie gemeld.